Vandaag stellen wij hier in Waterschei het boek voor Mijn Leven, geschreven door Rocco Granata. Als uitgever bij Uitgeverij Lano kwam ik een goed jaar in contact met Rocco. En Rocco heeft uiteraard een bijzonder boeiend leven achter de rug. Kwam als een jong Italiaans ventje na een jaar mee met zijn moeder om zijn vader te vervoegen in Waterschei. Die was komen werken in de mijnen. En Rocco had veel vuur in zijn lijf, ging kranten ronddragen en maakte, en dat heeft u wellicht allemaal wel al eens gehoord, op een bepaald moment ook muziek. En het wereldberoemde singeltje Marina. Het was een singeltje op de B-kant van een plaatje. Rocco Granata had veel vuur in zijn lijf en maakte na enkele jaren muziek gemaakt te hebben met zijn vrienden ook een plaatje met op de B-kant het wereldberoemde singeltje Marina. Dat hij eerst in een achteraf parochiezaaltje in Vlaanderen opvoerde, maar waar hij 2 jaar later mee in Carnegie Hall stond in New York. En dat is eigenlijk het begin van het levensverhaal van de biografie van Rocco Granata, die in dit boek uiteraard doorloopt tot vandaag. En aangezien binnenkort ook de film van Stijn Konings in première gaat, met als titel Marina, hebben wij het opportun geacht om het volledige levensverhaal in alle details van die kleine Italiaanse mijnwerkersjongen die het gemaakt heeft tot een grote wereldster, om dat ook vandaag te boek te stellen. En wij hopen dat u er ook graag en aangenaam zult van genieten. Op mijn kabinet, als ik iedere morgen binnenkom, hangt er al enkele maanden een affiche en daar staat Marina boven. En dat is een hele mooie affiche van 2 jonge mensen. En dan staat daaronder naar het leven of naar het verhaal van Rocco Granata. En ik moet zeggen dat ik dan als burgemeester heel fier word. Dat er dan iets in mij zegt, dit is toch wel iets speciaal voor Genk. Ik wens u een bijzonder mooie avond, maar ik vermoed dat het vooral een bijzonder warme avond wordt, die ook heel wat verhalen zal naar boven brengen, maar vooral die de mens achter Rocco naar boven brengt. En dat is waar we fier op zijn. Dank u wel.